echt Mexicaans ontbijtje proberen. Goedemorgen. Welkom bij een nieuwe week weer. Ik heb me even helemaal klaargemaakt. Ik heb mijn haar een keer zo gedaan. Ik vind het echt helemaal niks, maar ik laat het toch lekker zitten. Spijkerbroekje. En gewoon een shirtje. We hebben het natuurlijk ontbeten. Nu gaan wij. We hebben alle spullen gepakt. Dan gaan wij weer richting Tulum rijden. 3 uur ongeveer. Maar we gaan ook nog tussendoor even stoppen bij Coba. Dus ja. Nemen jullie weer gezellig mee. We got some coffee and we got some Subway. Even een pauze. Nou weet ik alleen niet welke ik heb. Ik heb tonijn in. Ik heb filet. Maar ik wil tonijn eerst. Nou, het gaat eigenlijk best wel snel. We moeten nog ik denk 50 minuutjes naar die Coba. Wel slim. We gaan nu snel weer doorrijden, want we weten niet tot we laat in Coba open is. Ik zit er maar een beetje naast. When he is ready, I'm ready. Oké, en dan gaan we even rondlopen hier. Kijken wat er te vinden is. Vooralsnog liggen hier nog even lekker. Oh. You'll see it later. Het is echt een chaos hier, hoor. Dit zijn we even niet meer gewend. Hotel aangekomen. Even de laatste dingetjes uit de auto pakken. En dan gaan we heerlijk slapen.
Het was echt zo'n vette plek daar ook. Alleen we zijn nog steeds eigenlijk in shock van het feit dat het daar gewoon echt... Qua corona is het echt heel... ja, gewoon... Oh, waar is mijn mondkapje eigenlijk? Die had ik net nog. Ja, qua corona... Oh, ik zit mezelf niet te filmen, sorry. Is het wel echt heel slecht daar. Goedemorgen. Welkom bij weer een nieuwe dag. Het is dinsdag 29 december. 9:15. Ik ga nu naar het ontbijt. Joris is al beneden. Die heeft de koffers alvast in de auto gelegd. Het was zo gezellig gisteren. En nu gaan we even lekker rustig ontbijten, koffie drinken. En dan gaan we naar de Koba. Toch weer een beetje die kwakkemouwerlijn die bovenin erbij, hè? We hebben een fietstaxi. Want het was volgens mij iets van 2 kilometer lopen anders. Dus even vertellen, als je net een kaartje hebt gekocht, dat je er niet op kan op de Koba. En de Koba is de enige waarop je wel mocht lopen, maar door de COVID mag het niet. Dus helaas, dan maar niet. Ik vind het zo jammer dat we er niet op mogen. Deze is zo hoog. Ik dacht dat hier iemand af was gevallen. Nou, dan maak je ook wel een goede smakkert. Dat is dan wel weer iets wat ik dan niet begrijp. Dat je dan niet erop mag. Maar in Tulum door de COVID. Want ze vinden dat het dan te druk wordt bovenop die Koba. Maar in Tulum is het één grote chaos. Dat is letterlijk hier 25 minuutjes vandaan. Dus ik snap de verhouding niet helemaal. Maar het zou wel mij liggen. En toen was de auto leeg. Maar goed, deze lieve jongen wil ons even voor 20 pesos heen en weer brengen. Dus thank you. Dan gaan we nu in dit karretje. Nou, tot zo. Vet. Oh, dat is zo ziek. We hebben ons kiwi-busje opgehaald. Kijk nou, cute. Maar wat ik wil vertellen is, kijk hoe schattig. Ze hebben dit boekje. En daar hebben allemaal mensen de Kiwi Diary. Kijk, Short en Dida. Nou, ik ga het eens even lezen. Hey, medecombi gebruiken. We zijn de eerste die in dit leuke boekje mogen schrijven. 3 dagen hebben we met deze mooie groene combi rond mogen rijden. Wij gaan ook 3 dagen. Oh, toetertje. Een leuke ervaring. We hebben cenotes bezocht, mooie stranden gezien en in een meer gezwommen. Superleuk om tussen de palmbomen op het strand te slapen. Tip. Slapen bij Playa Chamicos. Oké. Wij wensen iedereen heel veel plezier in de combi. Lief Short en Dide. Thank you guys. Ik ben echt benieuwd. Wij hebben eindelijk een hele grote supermarkt gevonden. En we gaan nu lekker een klein koelbakje vullen. Die staat hierbij, de auto. Met ijs. En deze winkel, nou weet ik niet hoe die heet eigenlijk. Oh, hier, denk ik. Is dit de naam is? Salm en sla, gember. Gewoon een beetje normaal brood. Fruit. Dus daar ben ik heel blij mee.
hebben stoeltjes gekregen, want die heeft die man er niet bij gedaan. Zo. Kijk nou. Dat gaat de goede kant op. We hebben gewoon lekker rijst. We hebben hele lieve buurtjes. En we mogen... Kom maar aan. En hij wil dat wij zijn... hij heeft een eigen bedrijf hier opgezet. En hij wil dat wij zijn drankje gaan proberen. Dan ga ik even salade maken. Tenminste salade. Salade. Kijk eens even, lekkere... Oh shit. Oh mijn god, dat drankje is zo lekker. Ik zou er echt drinken. Ja, ik ben wel een beetje tipsy. Ik ben ook wel een beetje tipsy. Ik zweer Eén zo'n shotje. Ja, wat was dat? Oh mijn god, wat zit er in de auto? Een kakkerlak. Nee, een sprinkhaan. Ik zweer het je. Waarom nou? So you're from Amsterdam, though. Yeah. This one. I was in Amsterdam when I was in the Air Force. We gaan even kijken bij zijn. Oh wow. Whoa. Unfortunately, this one's apart because I have it over at the my camper. Ons eerste nachtje. We gaan het meemaken. Tandjes zijn gepoetst. Bedje heb ik klaargemaakt, maar die zien jullie niet. Nee, die zien jullie niet. Kussentjes. Oeh, camera is leeg. Ik ga hem even in de oplader leggen. Good night. Goedemorgen. Wakey, wakey. Hey, ik zie nog geen regen om, hoor. Schattig. We hebben echt mazzel met het weer. Goedemorgen. Ik loop nu even naar het restaurantje. Jor is er al. We hebben natuurlijk nergens internet. Dus ik ga even kijken of ze daar... Of tenminste, Jordi zei al dat ze daar wifi hadden. We zijn weer helemaal ready. Alles weer even een beetje netjes gemaakt. Of tenminste, zover het kan. Ik heb vast alles naar de laptop gestuurd voor wat ik nu heb gefilmd. Hier nog wat tasjes en het bedje natuurlijk. Die laten we ook gewoon lekker zo. Eens even spiekelen. Zo jammer dat deze dicht is. Want in het boekje stond echt bij iedereen die met dit busje is geweest Playa Chamicos in. Maar die is dus gesloten. Dat is wel very jammer. Hier gaan wij in Laguna Yalcu. Acumar. Zo zag het eruit. Maar ik was even vergeten te filmen. Maar dit eten is zo lekker hier. En nu ziet het er zo uit. De after.
echt een lekker plekje hier zo. Goeie shakes, lekker vers eten. Tot nu toe top. Ja, door die heuvels moet je kijken, de gaten in de grond. Holy fuck. Maar is dit het? Je kan hier helemaal niet slapen volgens mij. En toen was er heel veel regen. Oh, ik ben nog wat vergeten. Ah, zo'n slippertje. Echt in één keer een gekke regenbui. Maar ze hadden het wel voorspeld. Dus, nou, na een hele rit van een uur en een kwartier en weer een uur en een kwartier terug. Want we gingen natuurlijk niet op die ene gekke plek blijven. Wat wij dachten dat iets heel anders was. Nu zijn we weer gezellig in Tulum en daar gaan we ook gewoon slapen. Dus ik even kijken wat we straks gaan doen. Nou, we hebben de bus weer helemaal opgeruimd. Zo blijven we bezig joh, de hele tijd. Vandaag was echt een nutteloos dagje, maar die mag je ook hebben af en toe. Ik ga nog even dat ene bordje wat we gebruikt hebben schoongemaakt. Kijk, dit is wel kut. Die hele vloer is nat geworden. Daarom gaan we nu ook gewoon, mogen we hem al inleveren. Dat is wel weer heel netjes. Dus we hebben hem mooi voor één dagje kunnen gebruiken. We hadden natuurlijk ook verder nog niks gepland. Dus dat scheelt wel. Dit is ook weer helemaal, zover jullie het kunnen zien, helemaal leeg. Mijn beeld doet zo raar. Ik zie allemaal gekke groene, rode kleuren in mijn beeld. Nou, dat kan niet veel goeds betekenen. In ieder geval, hier willen wij niet in slapen. We houden best van kamperen voor een paar dagjes. Maar dit hoort natuurlijk niet. Dus we gaan nu wachten totdat die man er is. En dan gaan wij lekker naar een hotelletje. Ik heb deeg met vlees erin, volgens mij. En zoete aardappel en veggies. Say hello to our new room. Echt top internet hier, oh. Echt waar, we hadden het er net over. Goeie airco, prima badkamer. We gaan lekker slapen nu. Het is, even kijken... 10 over 10. Was mijn dagje wel weer dit. Echt waar. Maar alles beter dan het regenachtige busje. Dus. Dit is trouwens het hotel waar we nu blijven. Lekker geslapen hoor vandaag. We zijn weer helemaal fris en fruity. Gedoucht. Hier. Easy Tours van Mauro. Tours en rental en we hebben een scootertje gehuurd. We hebben weer een ander slachtoffer gevonden. Lekker hè? Deze superleuke helm. Dat is echt heel erg. Maar in ieder geval, ja, we zijn er klaar voor. Let's go! Die taxis haten ons. Maar geloof me, dit wil je echt niet. Dus huur alsjeblieft een scooter. Of een fiets, maar wij vinden scooter chillen, want dan ben je overal lekker snel. Goed internet ook weer. Heel veel. Ik heb een tuna. Barbecue. Are we ready?
Het is inmiddels... negen uur precies. En wij zijn helemaal klaar. Oh, ik laat je horen. Ik ben helemaal Toulon-proof. Ik heb vandaag deze gekocht. Daar ben ik heel blij mee. Dat wilde ik sowieso nog hebben voor je naar Rubo. En dit hoedje. Ik wilde eigenlijk voor een glitter outfit gaan, maar die kon ik echt nergens meer vinden. Ik heb aan de telefoon gehad. Het is natuurlijk vrijdag 1 januari. Welkom bij 2021. Vanuit Mexico. Klein beetje brak hier en daar. We zijn inmiddels een paar uur verder, want ik was al het is 2:15. Het is best wel redelijk lekker weer. Wij hebben al vanmorgen een boodschapje gedaan. Gedoucht, hier opgeruimd in de kamer. En net even ergens een koffietje gedaan. Dus ik ben er weer. Ik leef weer. Het heeft altijd even tijd nodig. En verder gaan we vandaag helemaal niks doen. Lekker relaxed dagje. En dan zien we morgen wel weer wat we gaan doen. Ik ga nu even een lekker serietje kijken. Ik heb al 13 Reasons Why gedownload. Even serieus, dat heb ik nog helemaal niet gezegd. Door dat meisje hebben wij echt zo'n leuke oud en nieuw gehad. Gewoon doordat zij zei dat we wel op haar naam mochten. Nee, het was zo gegaan. Wij hadden gewoon helemaal niks gepland gisteravond. En wij gingen gewoon weer met de scooter richting de soort van, hoe noem je dat? Gewoon waar alle hotels en restaurants waren. Dus wij daarheen scooteren, stond er een hele rij voor een of andere... beachclub ook weer. Dus wij hadden gewoon zoiets van, nou, we gaan gewoon vragen of je ook voor die tent moet reserveren. Tuurlijk, wij hadden al onze twijfels, maar we dachten, we gaan het gewoon vragen. Dus Jordi was staat te vragen aan een meisje, stond erbij. En op een gegeven moment zegt zij tegen hem van, ik ben uitgenodigd op een andere tafel hier, bij deze beachclub. Maar ik had al een... Maar ik had dus al zelf met een vriendin een tafel gehuurd bij Taboe. Of een tafel gereserveerd bij Taboe voor twee personen. Inclusief champagne en een heel buffet. Als je wil, mogen jullie er gewoon heen gaan op mijn naam. Zeg je gewoon, geef je gewoon mijn naam op en dan kijk je gewoon hoe ver je komt. Nou, dus wij zijn meteen naar de Taboe toe. Beetje bluffend in de rij staan en we hebben gewoon die naam opgegeven en we kregen gewoon bandjes, we kregen de tafel, we hebben champagne gekregen. Dat buffet heb ik vergeten veel, maar dat was ook echt abnormaal. Het was zo goed geregeld. Ik heb nog nooit zo'n leuk oud en nieuw gehad, dus het was echt... Jor en ik zitten nu de hele tijd tegen elkaar van, nou, we... ja, dat we steeds niet beseffen hoe leuk de avond eigenlijk was gisteren. Het duurde tot 2 uur, maar wij waren volgens mij iets tot 1:30 gebleven of zo. Want we waren natuurlijk de hele dag op pad geweest. Maar het was zo verschrikkelijk leuk. De muziek was leuk, de sfeer was leuk, mensen was leuk, personeel was leuk. Ja, optredens waren, het was gewoon een hele show. Het was echt super leuk. Dus wij zijn heel dankbaar voor dat meisje, dat ze dat gewoon ons gunde. Want ze had het ook niet kunnen geven aan ons. Normaal gesproken kost een entree... entreekaartje volgens mij wel €700. Nou, telt maar allemaal bij elkaar op. Dus vandaar, het was super leuk, maar nu wel een beetje brak. Dus we gaan de hele dag relaxen. Zo, we zijn weer omgekleed en wel. Frisje vroerie. Ik heb dit topje aan, die is echt wel heel oud. Met mijn slippertjes en mijn
Rocky. Oeh. En wij gaan nu richting het stadje. Even ergens eten. Het is al best wel laat, volgens mij 9:30 of zo, maar het is toch vrijdag. Urenlang op ons eten moeten wachten. Maar dan heb je wel wat. Jordi mist alleen nog zijn reis. Ook nog. We zijn weer terug. Het is nu inmiddels, aangezien we een uur op ons eten hebben moeten wachten, 11:50 alweer. Dus we gaan lekker slapen. Het is lekker fris buiten. Ik ben ook wel weer moe eigenlijk, terwijl ik gewoon geslapen heb straks. Dus ik zeg tot morgen. Lekker weer volgens mij. Goedemorgen. Het is vandaag 2 januari, of course. En ik ben weer helemaal de oude. Even kijken hoe laat het is alweer. 10:30. Ik ben best wel een beetje uitgeslapen vandaag. Gisteren ook de hele tijd gechilled natuurlijk. 's Avonds nog even een beetje eten. En nu gaan we weer op pad. Als het goed is gaan we gewoon weer de scooter huren. Daar kun je gewoon hier overal lekker mee terecht. Zonder dat je 15 uur in de file staat. Zo is dit aan. Januari, 9:30. En ik voel me eindelijk weer wat beter. Ik was zo slap gisteren, ik had overal spierpijn. En koppijn, dus ik heb de hele dag een beetje als een zombie erbij gelopen. Wel veel water gedronken. Oh, dat moet ik trouwens nog even pakken, mijn water. Dus nu gaan we ergens ontbijten en we hopen dat we vandaag wel een scooter kunnen krijgen. Want het is echt mega chaotisch overal. Dus ik neem u weer gezellig mee. We hebben even een ontbijtje gehaald, koffie. En een yoghurtje bij de supermarkt en wat broodjes. Ze zijn allemaal verhuurd. Echt zo kut. Als wij wisten dat het zo druk zou zijn met scooters. Met de scooterverhuur hadden we hem natuurlijk nooit ingeleverd de eerste dag. Daarna hadden we ze gewoon voor 3 dagen gereserveerd. Maar dat hebben ze ook niet verteld. Een beetje beweging kunnen we wel gebruiken. We gaan nu eerst even ontbijten.
worden zo wel lekker bruin, jongens. En een workout en we worden bruin. Nou, wat wil je nog meer? Is toch chill? Zijn we onderweg terug naar de auto. Zo. Oeh, oh, daar gaat mijn theetje bijna. Ik ga nog even de laatste dingetjes editen. En het is nu 7:15. En dan gaan we heerlijk op tijd slapen vanavond. Want we zijn echt alleen maar bezig. Dus editen, even mijn serietje kijken. En dan ga ik deze weekvlog weer afsluiten. Vond je het weer een leuke video? Vergeet vooral geen duimpjes omhoog te doen. En dan zien jullie mij volgende week weer.